Dag, ik ben Marinus de Poter en ik help teams om toekomstbestendig te blijven. Regelmatig krijg ik vragen van bestuurders over risicobereidheidsverklaringen, in het Engels Risk Appetite Statements. Dat zijn uitspraken die inzicht moeten geven in de aard en omvang van de risico's die aanvaardbaar zijn. Sommige organisaties hanteren dergelijke verklaringen en putten zich soms helemaal uit om ze te verfijnen. Je herkent het mogelijk vanuit je eigen praktijk. Kun je hier als managementteam iets aan hebben of kan het allemaal veel toekomstbestendiger? Als onderdeel van jullie marketing richting toezichthouders kunnen die risicobereidheidsverklaringen best helpen. Bijvoorbeeld als een toezichthouder ze beschouwt als een teken van goed organisatiebestuur. Dan ontkomen jullie er wellicht niet aan om dergelijke verklaringen op te stellen. Maar steek er vooral niet te veel energie in, kopieer en plak wat bij elkaar van de collega's in de sector. Als jullie niet te maken hebben met een toezichthouder die ze wil hebben, begin er dan niet aan. Woorden die beginnen met risico, die kunnen jullie beter vermijden. Ze leiden tot meer verwarring dan dat ze bijdragen aan een betere interne organisatie. Natuurlijk is het goed om als organisatieleiding duidelijke kaders en grenzen te stellen voor de besluitvorming. Of beslissers bij jullie nu bezig zijn met het inrichten, uitvoeren, evalueren of verbeteren van hun processen en projecten. Als het goed is, geven jullie beleidsstukken, principes en gedragscodes uitsluitsel over die grenzen. Bijvoorbeeld dat jullie alleen op kleine schaal gebruik maken van nieuwe technologieën die nog maar beperkt in de praktijk zijn toegepast. Dat jullie geen zaken doen met dubieuze partijen, dat jullie alleen geld beleggen bij solide instellingen. Dat jullie geen slaafarbeid in jullie leveringsketens willen en dat jullie belangrijke vergunningen niet willen kwijtraken. Dat jullie niet willen dat jullie mensen en leveranciers niet veilig kunnen werken en ga zo maar door. Daar hebben jullie geen aparte risicobereidheidsverklaringen voor nodig. Denk sowieso niet in termen van aanvaardbare risico's. Want bij besluitvorming gaat het over mogelijke effecten van pro's en cons, van handelen en nalaten op de waarschijnlijkheid van jullie succes. En succes gaat altijd over de mate waarin jullie erin slagen om datgene te creëren en te beschermen waar jullie kernstakeholders waarde aan hechten. Waar jullie in de praktijk wel wat aan hebben, dat zijn duidelijke bandbreedtes voor jullie gekozen KPI's. De toleranties voor de aanvaardbare afwijkingen. En natuurlijk een evenwichtige discussies bij dilemma's, zoals jullie conflicterende belangen moeten afwegen. Want daar worden jullie interne en externe klanten blij van. Neem gerust even contact op als je wilt sparren over de uitdagingen van jouw team. Ik hoor graag van je.